over het boek Polita Avenue van Peter Buwalda. En why I love this book. Het is een van de laatste boeken die ik gelezen heb deze zomer. En ik vond het ongelooflijk. Ja, groot eigenlijk. Groot. Zoveel verschillende lijnen die allemaal even geloofwaardig waren uitgewerkt. Het heeft er ook mee te maken dat ik zelf niet de tijd heb om mij helemaal te laten opslokken door een verhaal. En ik toen een nacht niet kon slapen. En mij op een balkon heb gezet bij de opkomende zon. En zo gewoon heel de nacht ben blijven doorlezen. En 's ochtends was het boek uit. En ik ben heel een dag een soort van, door het gruwelijke einde van dat boek ook, echt zo een beetje op mijn ongemak geweest. En ik vind als een boek dat kan doen, is het sowieso een goed boek.